Dron Riepjuster, het is 10 uur in de morgen. Chris Wostner en zijn broer Jacob melden hadden voor de haardklasse Vrije Formatiepartij. Chris Wostner, wie dat net de man die in 2008 het keertje voor de Wol zei? Dat klopt. Maar toch een blessure van Johan van der Meulen, die dus opslagger het parcours van Jacob Wostner en Maarten Feester completeert, is Chris weer van stal hellen. De reus ziet minstens heel aardig wat omlopen keerst op de drie afdelingspartijen, dus maar de condities ziet het wel goed. We hebben hier met Hendrik en Hielke en ik een mooi parcours. En een keer finale, 2 keer finale en een keer een vierde prijs. Dus hartstikke best en moest het omlopen draait. Ja, en dan viel ik dat het er wel wat aankomt. En daarom zou ik ze eigenlijk nou, ik wil wel. Verleden weekend wie het Chris Wostner niet voortendaligs de eerste prijs pakte. Mooi daarbij het koningsschip. Zijn opslag is nog altijd monnig perk te machtig. En dan komt de vraag, is hij net gauw ophouden? Ja, het zou kennen, maar dat is wel een goed besluit was om op te houden. Nee, had je nog dan en al die drukte missen willen, dan ben je op de iets stapt. En het is mooi dat we dan net vaak trainen, 1 keer in de week en alleen nog snel is te kiezen. Dus nee, ik denk dat het er op te betijd ophouden is. Nou, wij raad met je vriend dus dat ook al een stuk harder bij op te zijn. Wel, dit is te gauw, want hij kent makkelijk nog 5 zoals je mooi. Dat blijkt nou. Ja, inderdaad, dat blijkt ik wel. En je hebt nou natuurlijk wat lichter omdat ik alleen maar opslaan. Maar op een gegeven moment met je thuissituatie en alles begint ik mooi te tellen. En dan heb ik gewoon besloten. En het blijft altijd mooi werk voor hier heb ik eerst een beetje mooi. En je verleert het voor het net, maar het wordt een beetje minder natuurlijk. Maar het blijft mooi werk gewoon. Ja. Nou, ik ben er weer klaar voor. En het ging juist weer crescendo. In de eerste omloop was het makkelijk won mooi 4-2 hier het eerste klasparcours van Jan Brand Wiersma. En daarna was het parcours van Jan Dirk de Groot onder zegenkarboen met 4-4. In de hele finale ging het allemaal bedreger. Chris en Simaten kwamen maar 4-3 efter, maar trots zijn goede opslagwerk wordt het op de stand van 4-4 en 6-4 de keerts pakt. En is het 4 gelijk. In het laatste jaar zit het dan skinnen 2 en binnen er 2 keertsen. Jacob de keert voorbij en daarbij skinnen 4. Hielke Bruins met zijn opslag. En dan krijgt Jacob Wassen naar die bal op een linkerhand en dan kan de keerts net voorbij. Wordt het 4-2. Martijn Olijnsma. En de bopperslag van Jacob Wassenaar. 6-2. Hij is erop, Dirk. Nee, hij is erop. Ja, hij had hem erop. Ja, die cameraman van u die sleept weer net. En dan is op een Martijn Olijnsman bar. En Jacob Wassenaar, hij slaat de partij uit, zoals hij zei in de finale. Maar wel mooi dank aan Chris Wassenaar zijn opslagwerk. En zo komt het dat Chris en zijn maten 2 weken efter in de finale staan. En dat mooi dan zien Herman Sprik, Johannes Boersma en de vervangende opslager Gert-Anne van der Bos. Het staat dan 4 minuut en 4-2 voor de betoer van Chris Wassenaar en zijn maten. En hij pleert hier een zitbal. En daarmee wordt het 6-2. Ja, een finale werd net vol is. Op een Chris Wassenaar. Herman Sprik. En die kan dan een keer slaan. Gert-Anne van der Bos. Hij keert voor Hendrik Tals van die blessure is. Hij slaat de bal boeten. En daarmee is de finale van het parcours van Chris Wassenaar en Jacob Wassenaar en Maarten Veenstra. En Liekes verliezen weken wordt Chris weer de koning kroond. Hij bleef de beste keerser op dit tijd. Van Johan van der Meulen, die het zeker nog 3 weken revalideren moet, zullen 3 worden om haast dezelfde resultaten bij Delta zetten. Ja, dat is een beetje een dubbel gevoel vanzelf. Ja. Maar ik hoop dat die man aan een soort vertrouwen heeft, dat die man mij erbij loeken en dat we dan een heel leuk seizoen van maken kunnen nog. Het wilde fenomeen, hè, die Chris Wassenaar. Ja, dat ben ik maar niet eens. Johan kan wel eens wat druk op zijn schouders krijgen. Dat denkt van ja, mijn patroon draaide nou, dan kom ik erbij nog iets mis. Ja, geleden dat zit er dus misschien ook wel in. Maar het jaar bij Maarten in de vleur ben en dan loopt het helemaal mooi. Nou ja, 1 ding is wis, geen PC. Geen PC, nee.